Och jag vet att du har blivit av i snurren. Zo, de Dance Polyp is hier geland op de Palmenmarkt in Geel 2025. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video. Als jullie dat hebben gedaan, doe dan een leuk blauw duimpje omhoog. Abonneer op de Menskop. Laat een leuke reactie in achter. En dat zeg ik tot de volgende keer.